Een slaghout waar een elastiek met een gummiballetje aan zit. En dan maar proberen dat balletje zo lang mogelijk te raken. Dat is skyball. Een sport waar de allerkleinsten nog geen bal van begrijpen, maar waarin wat oudere kinderen al een grote bedrevenheid hebben gekregen. Dat werd althans gedemonstreerd bij de finale van de Nederlandse skyballcompetitie in de Efteling, die veel kinderen de gierende zenuwen bezorgde. Dit werd tenslotte de winnaar, de 13-jarige Rudy Jansen, die daarna de kunst kon afkijken van de Australische kampioen Peter Fish. Fish komt dan ook uit het land waar dit behendigheidsspel ontstond. En hij werkt moeiteloos met een lang elastiek. Als een ware Sint Joris bevocht Peter Fish de draak. En hij slaagde erin hem met een welgericht schot tot zwijgen te brengen.